Deze highlights worden nu aangeboden door FedEx en Gazprom. Officiële sponsors van de UEFA Champions League. Met Dodo en Tete. Daar gaat hij weer de actie zoeken. Matvienko met Traoré. Matvienko. En een poging. Voilà, eerste keer een doelman aan het werk. Het is Majewski. Kijk, daar komen ze weer. Dit was een duw toch in de rug. Oh, hij is er door, Pedriga. En geweldige goal. Shakhtar staat op voorsprong. Je dacht hij krijgt een beuk, hij is uit balans. Maar Pedrinho dacht ik doe gewoon verder. En dit is gewoon een logische voorsprong voor veruit. Ik zei het al, de beste ploeg op het veld. En Monaco staat erbij en kijkt ernaar. Wat een klasseflits van deze Pedrinho. Ja, vrije kopkans. Oh, ernaast. Was het Badiashile? Oh, dat was een kans. Die moet erin. Solomon nu wel van de bal gezet. Sidibé. En meteen naar Ben Yedder. Kan hij voorbij? Marlon Ben Yedder. Goeie poging. Goeie vuist van Trubin. Weer een goede stil. En dan zit het publiek er meteen wel achter. Bal van Golovin niet ver genoeg. En Solomon tegen Martins. Nou ja, even een beter moment. Ben Yedder weer. Fofana, Ben Yedder. Ja, moet zelf de actie maken. Voorzet. En Volland kopt hem ernaast. Prima werk van Wissam Ben Yedder. En Ben Yedder. Geraakt hij voorbij Marlon? Ja. Steekt hem naar de buitenkant, maar Sidibé moest van te ver komen. Recuperatie op Matvienko, maar er is niemand voor de goal, dus wacht maar. Ben Yedder. Ah. Aangeraakt, zegt hij. Ah, Volland moest wachten op steun, wordt omvergelopen door Marlon. Gelson voetbalt voort. Tchouaméni. Dat is toch een parade nodig van Trubin. Los uit de heup deze Aurélien Tchouaméni. En Golovin kan trappen. En hij doet dat goed, maar ze hebben gewoon ook een goede doelman. Trubin haalt hem er toch weer uit. Balletje voor Ben Yedder. Ben Yedder en weer de parade van Trubin. Ja, goede actie toch wel weer van Ben Yedder. Weer via de buitenkant, maar deze man die blijft redelijk cool. Kijk, dat is goed van Volland. En dan Boadu. En de paal nu. Het zit Monaco ook niet mee. Tchouaméni. Ja, wordt gewoon van de bal gezet door Marloes. En dan gaat Makkeli er inderdaad een einde aan maken. Wint Shakhtar de heenwedstrijd. In het Prinsdom Monaco met 0-1. De goal van Pedrinho is uiteindelijk de enige gebleken in deze heenwedstrijd. Hey,
Deze highlights worden nu aangeboden door FedEx en Gazprom. Officiële sponsors van de UEFA Champions League.